Het is vrijdag en dan overlopen we in de afspraak altijd de politieke week. Vandaag doen we dat met parlementsvoorzitter Patrick de Waal, met politicoloog Dave Sinardet en met columnist Rick van Koulaert. Welkom bij de afspraak op vrijdag. Goedenavond, meneer de Waal. U hebt vandaag bekendgemaakt dat de regeerverklaring zal plaatsvinden in het Europees Parlement. Waarom? Wel, er was een vraag in de conferentie van de fractieleiders, de bureau zeg maar, van de Kamer, dat op dat moment, toch een belangrijk moment in een legislatuur, het investituurdebat, toch minstens de voorlezing van de regeerverklaring, zou kunnen worden bijgewoond door de 150 verkozen leden. Dat kan niet binnen de beperkingen van de federale Kamer. En dan vond men het wel een optie, en ik vond dat ook wel een goede optie om eens te gaan kijken of dat niet kon binnen het Europees Parlement. En dat heeft eigenlijk vrij snel gezegd dat het kon. Dus met andere woorden, het bureau van het Europees Parlement heeft laten weten aan mij dat ze principieel akkoord waren. En maandag gaan we kijken naar de praktische modaliteit. Ja, Jean-Marie de Dekker suggereerde het Koninklijk Circus vlakbij of de Ancienne Belgique. Is dat overwogen, dat soort ideeën? Nee, ik denk dat hij het meer had op de beeldspraak. Hè. Dus het Koninklijk Circus of de Ancienne Belgique of wat dan ook. Nee, ik vind dat je binnen de parlementaire biotoop moet blijven. Er zijn nog wel meerdere zalen denkbaar met een grotere capaciteit. Maar feit is dat je natuurlijk in die grote assemblée van het Europees Parlement probleemloos en coronaveilig 150 Kamerleden kan laten mee vergaderen. Is dit de eerste keer dat de regeerverklaring van een nieuwe regering niet in het federale parlement zal worden afgelegd, volgens u? Bij mijn weten wel, ja. Ik zal eens op zoek gaan naar mogelijke precedenten, maar bij mijn weten is dat de eerste keer. Het is inderdaad ongewoon. Ik voeg er meteen aan toe dat het niet zo zal zijn dat het hele debat daar zal doorgaan. Hè. Je hebt altijd volgend op een regeerverklaring, heb je dan de dag nadien, de vrijdag, heb je dan een debat en dat loopt dan laat uit. Dus we willen ook geen misbruik maken van de gastvrijheid van het Europees Parlement. Oké, dat is goed. Dave Sinardet, goedenavond. Politicoloog en VUB. Deze week een toch wel omstreden uitspraak van de voorzitter van de N-VA, Bart De Wever. Maar ik stel voor dat we er eerst eens even naar kijken. Burgemeester, wat gaat er gebeuren in Brussel? Gaan ze voort of is het gedaan vandaag? Volgens mij zullen ze verder gaan. Ja? Ja, ik denk dat nu de blauwe vrienden op de knieën zullen moeten gaan en de mond zullen moeten open doen. Met een MR erbij. Dat er dan wat zal moeten worden doorgeslikt en dat ze dan zal verder gaan. Je gaat te ver. En knieën en mond open en doorslikken. Nu zit hij aan het uitdagen. A dirty mind is a joy for... Dat voorspelt dan toch weinig goed, of niet? Ja, we maken ze kapot, Theo. Oei. Ja, als ik kapot maken in de oppositie. Hè. Ja, okay. En dat zal ook denk ik niet moeilijk zijn, want ze hangen met speug en pactouw aan elkaar. Dat was bij de collega's van Gert Late Night. Wat vond u van deze uitspraak? Wel, ik zie dat Theo Franken bijna aan het blozen is. Dus ik heb ook wel de indruk dat men binnen de N-VA er ook niet 100% gelukkig mee is. Goh, ik vind op zich dat het maatschappelijk debat wel op het scherp van de snee mag gevoerd worden, maar dit leidt niet echt tot een goed debat en het is misschien ook maatschappelijk niet echt verantwoord. Hè. Want we zitten in een tijd van veel polarisatie, veel verruwing, ook echt in de samenleving. Hè. Je moet maar een nieuwsverhaal openen op Facebook of Twitter en de bagger komt over je heen. Mensen luisteren niet meer naar elkaar, schelden elkaar alleen maar uit. Ik denk dat dat toch echt wel een probleem is. Dus en dus, beter niet doen. Wel, politici hebben toch ook een voorbeeldfunctie, denk Angela ik. Angela Merkel zei van, de taal doet er wel toe. Wel, ik ben het op dit vlak volledig eens met Angela Merkel, inderdaad. Politiek is niet alleen iets van beleidsdaden, het is inderdaad ook de taal die je gebruikt. Ook taal vormt een werkelijkheid. En ja, ik denk niet dat dit het soort werkelijkheid is waar politici toe moeten bijdragen. Rick van Koulaert, goedenavond. Wat vond u van die uitspraak? Wel, dat zij blijkbaar moeite hebben bij de N-VA om de juiste toon te vinden voor de oppositie. Dat denk ik vooral. En dat zag je ook trouwens in het debat in de Kamer. Dat zij dus niet echt de toon gevonden hebben, alsnog niet. Dat zij vooral spelen op dit soort lawaaierig gedoe. En de taal is natuurlijk wat ze is. Nu, er is in het verleden ook wel wat brutaliteit over en weer gegaan. Hè. Tobak was ook niet mis. Hè. Ja, ik wou net vragen, hoe was het vroeger? Wel, Louis Tobak was bekend. Sprak over Wilfried Martens als een kwal of erger dan Caligula. Ja, vergeleek het met het paard van Caligula. En ik denk dat Le Breton ooit het eens had over de CVP, die hem een enfant dans le dos gemaakt had. Dus het is allemaal niet zo nieuw, maar het is...
onwelvoegelijk. Ja. Ik denk als we lang terug in de tijd gaan, dat we inderdaad nog wel veel harder en ruwer omgang kunnen vinden. Maar de laatste decennia is dat toch wel een beetje veranderd, denk ik. Maar nu krijg je natuurlijk dit soort uitzendingen, televisieuitzendingen, waar politici zich zeer tegen mijn mug toelenen. Hè. En daar heb je natuurlijk nogal eens neiging om met dat soort one-liners en in dit geval two-liners uit te pakken. Wat vond u daarvan? Wel, ik ben het eens met wat Dave Sinadet zei. Politiek vraagt natuurlijk om een stevig debat. Het is een georganiseerd meningsverschil. Ik sta voor stevige debatten. Ik probeer die ook in de Kamer te leiden. Ik heb daar vroeger ook vaak aan deelgenomen. Natuurlijk, als je net geconfronteerd wordt met de oppositie, je hebt meestal tijdens die investituurdebatten heb je meestal nogal een zwaar woordgebruik. Hè. Dat gaat dan wat liggen in de loop van de legislatuur. Herinner u le bruit des bottes van Onkelings 5 jaar geleden. Hè. Ze hoorden het marcheren van de soldaten door de N-VA. Dat was dan de kritiek op de MR. En daar is door N-VA terecht tegen ik heb meegemaakt dat Jean Gaulle bleef op de tribune staan en moest benaderd dus door de militaire politie, want die tribune worden weggehaald. En ik heb meegemaakt dat gewezen collega Van den Einde door het glas tuimelde van de ingang deur van het parlement. Dus dat soort van incidenten zijn helaas van alle tijden. Maar ze dragen er niet toe bij dat mensen het vertrouwen dat er vandaag geschonden is met de politiek, dat snel zal hersteld worden. Dus nogmaals, ik hou van scherpe debatten, maar het moet ergens over gaan. Het moet over een meningsverschil gaan. Oké, goed. Het lijkt wel een traditie geworden bij regeringsonderhandelingen. In de laatste rechte lijn komen de partijen stevast in een crisis terecht. En deze keer ontstond die liever omdat de voorzitter van de SPA, Conor Rousseau, de voorzitter van de MR, Georges-Louis Boucher, de wacht aanzegde. Maar enkele dagen later kon de koning dan toch 2 formateurs aanstellen. En dat waren, of dat zijn, nog altijd Alexander De Croo en Paul Magnet. Het ziet er allesbehalve goed uit voor de gesprekken over een nieuwe federale regering. Enkele uren voor preformateurs Lagaard en Rousseau bij koning Filip hun eindverslag moeten afgeven, eisen de Vlaamse socialisten dat de Franstalige liberalen de onderhandelingstafel verlaten. Iedereen moet maar eens goed in de spiegel kijken en zien of ze vooruit willen met het land, maar wij wel. Iedereen of één iemand? We continueren aan negocieren voor Vivaldi? Je continue à négocier pour Vivaldi. Le SPA dit ce qu'il a envie de dire, mais moi je n'ai pas à commenter ce que dit le SPA. Na 486 dagen na de verkiezingen heeft ons land eindelijk een formateur. Het is te zeggen, 2 formateurs. De koning heeft op basis van ons verslag beslist meneer De Croo van Open VLD en meneer Magnet van PS aan te duiden als co-formateurs. Dus onze opdracht eindigt hiermee. Laten we zeggen dat daar niet voldoende over gepraat is, maar daar gaat het ook niet meer over. De koning heeft die aangeduid. Ik wil geen commentaar maken. We willen ernstig werken. Gaat het lukken tegen 1 oktober? We moeten de 28e verslag uitbrengen bij de koning. De Waal, is het vertrouwen nu hersteld? Voldoende om de eindmeet te halen? Het zijn 2 vragen. Hè. Of het vertrouwen helemaal hersteld is, dat denk ik niet. Ik denk dat tussen die partijvoorzitters het inderdaad vaak een vertrouwenskwestie is geweest. Hè. Er zijn ook veel nieuwe figuren bijgekomen, dus dat vraagt allemaal tijd. Kan er nu geland worden? Dat denk ik persoonlijk van wel, omdat je op een punt bent gekomen dat niemand eigenlijk nog de verantwoordelijkheid wil opnemen voor een eventuele mislukking. Ik denk dat je zover bent gekomen. Alleen heeft dat vreselijk lang geduurd en ja, daar zijn verschillende factoren voor. Of een van de belangrijkste factoren vind ik toch dat je in een land zoals België gedurende 4-5 jaar merkt dat in de 2 landsgedeelten, Vlaanderen, Wallonië, de 2, laten we maar zeggen, leidende politieke krachten elkaar naar het leven staan. Je hebt geen federale spirit, je hebt geen federale kieskring. Iedereen komt op voor zijn eigen landsgedeelte. PS gebruikt oorlogstaal tegen N-VA en vice versa. Verkiezingen zijn voorbij. En dan zegt men, die 2 moeten nu snel een regering gaan maken. Dat werkt niet, dat lukt niet. Dus we moeten eens goed nadenken over dat systeem. We hebben in ons land geen federale kieskring. Pleit u daarvoor? Al geruime tijd. Is dat de oplossing, denkt u? Een van de oplossingen. Hè. Je kan ook denken aan andere instrumenten om dat soort langdurige crisissen te vermijden. Sommige landen, bijvoorbeeld Israël, gaat na verloop van tijd over naar nieuwe verkiezingen. Je kan ook eens nadenken over het systeem van informateur-formateur. Dat heeft lange tijd goed gewerkt. Maar een van de belangrijkste zaken vind ik toch wel, wie in de politiek neemt vandaag nog verantwoordelijkheid op voor het hele land?
Wie is bekommerd om hetgeen wat er vandaag in Vlaanderen, hè, politici in Vlaanderen, om hetgeen wat er in Wallonië gebeurt? Kent men dat nog? Wil men dat nog kennen? Komt men op voor een heel land of komt men op voor alleen zijn eigen deelstaat? En voegt men dat dan samen? En denkt men dat daar dan een politiek coherent project kan uit voortkomen? Ja, u gaat wel tegen de tendens in, want de tendens is net om inderdaad meer te kijken naar die deelstaten en niet meer naar die federale ruimte. Dat weet ik niet. Je kijkt naar de deelstaten, je kijkt naar het federale. Ik geloof in de toekomst van dit land. Ik geloof in Europa. Ik denk dat die twee vanuit een subsidiariteitsprincipe, dat je zegt, ja, houd het op de deelstaten vanuit subsidiariteit. Wat een deelstaat kan doen, is een gezond principe. Maar bepaalde dingen, dat doe je in het land. En ik zeg, voor een federaal project te maken, heb je toch ook opnieuw die politieke families nodig. Hè. Die zijn een beetje terug van weg geweest. Hè. Men praat vandaag over een liberale familie. Omdat elke partij zo klein is geworden dat je niet anders kan dan naar de families te kijken. Maar vroeger deed men dat wel vaker. Hè. Dus ik denk wel dat er vroeger, ik herhaal het nog eens, een nationale, federale spirit bestond bij al die partijen. Maar je ziet ook cultureel dat dat uit elkaar is aan het groeien. Dat stel je wel vast. Dus ik denk dat je opnieuw politici moet hebben die het hele land... Rick van Kouwelaert, opnieuw een federale ruimte. Dat zou een oplossing bieden, hoe je het dan ook uitwerkt. Dat zou kunnen, maar dan moet je nog een aantal andere spelregels natuurlijk veranderen. Hè? Want als je spreekt over de federale kieskring zoals Philippe van Parijs dat doet, met een 15-tal verkozenen. 30. 30. 30 misschien, hè? Maar ook al op voorhand verdeeld tussen Vlamingen en Franstaligen, als ik hem goed gelezen heb. Ja, wat krijg je dan? Dan krijg je een stemming over zetels die eigenlijk al verdeeld zijn opnieuw tussen de twee gemeenschappen. Ik ben helemaal voor een federale kieskring, maar dan het echte principe one man, one vote. En dat je dus, dan moet je een heleboel zaken herzien en dan krijg je ook natuurlijk dat krijg je opnieuw die Vlaamse numerieke meerderheid. Wat ik net zeggen, bij de eerste 15, precies, als je naar voorkeurstemmen gaat kijken, zijn de eerste 13 zijn Vlamingen precies geworden. En waarom zijn we destijds allemaal begonnen met die staatshervormingen? We hebben er nu al 6 achter de rug. Waarom? Omdat dat Vlaamse overwicht, dat numerieke overwicht, eigenlijk af te remmen tegenover die Franstalige minderheid. Dus we hebben dat land zodanig georganiseerd tot we nu gekomen zijn op het punt waar Robert Aube nooit gezegd heeft, er komt een moment dat we geen regering meer kunnen vormen. Dus we gaan dus grondig moeten gaan nadenken. U gelooft daar niet in die federale ruimte? Federaliseren, daar geloof ik niet in, omdat een land is niet zoals een rivier, kan niet terugstromen naar zijn bron. Ja, opnieuw een federale ruimte, meneer Sinede. Ja, herfederaliseren en federale kieskring staan los van elkaar. Hè. Technisch gezien kan je perfect federale kieskring maken en minder bevoegdheden federaal hebben of omgekeerd. Maar ik ben zelf ook al bijna 20 jaar voorstander van zo'n federale kieskring. Ook voor een reden die nog niet genoemd is, dat is dat er namelijk nu echt een belangrijk democratisch deficit ook is in ons systeem. Politieke partijen kunnen een heel land besturen, kunnen beslissingen nemen die een impact hebben op 11 miljoen Belgen, maar moeten zich bij verkiezingen maar verantwoorden tegenover ongeveer de helft of een deel van die Belgen. Ik als kiezer, ik woon in Antwerpen. Ik heb mij bij de vorige twee federale verkiezingen niet kunnen uitspreken over de partij die de premier levert. Maar ook MR niet over PS. Wat bijvoorbeeld in West-Vlaanderen of in Limburg gebeurt op dit wel, moment. Wel over die partijen. Dus die partijen, dat zijn partijen. Dus als bijvoorbeeld, stel nu dat Open VLD met Alexander De Croo als kandidaat premier heel duidelijk naar voren was gekomen. Oké, ik zou op De Croo misschien alleen maar in Oost-Vlaanderen hebben kunnen stemmen, maar door een stem voor Open VLD zou ik dan ook wel mijn goedkeuring aan De Croo hebben gegeven. En bij de volgende verkiezing, stel dat hij het wordt, kan ik ook door een stem voor of tegen Open VLD ook mijn goedkeuring of afkeuring geven aan het beleid dat De Croo als premier zou gevoerd hebben. Moet je dan niet het hele parlement, als je consequent bent, niet zeggen 15 of 30, moet je dan niet zeggen wel, het de modaliteiten, hele parlement? Want het voorstel waar u over spreekt, heb ik zelf ook ooit aan meegewerkt, want we hebben met een groep academici, waaronder ook Philippe van Parijs, ooit een concreet voorstel naar voren geschoven. Ook bij academici moet je soms tot compromissen komen. Ik was nooit echt voorstander van de beperking tot 15. Mocht voor mij meer zijn, maar goed. Dus daar kan je over discussiëren hoe je dat precies doet. Maar jullie zien het hier toch ook regelmatig. Als ik met jou praat, Ivan, of met jouw Franstalige collega's, er zijn heel vaak frustraties over federale ministers van de andere kant van de taalgrens die weigeren naar de studio te komen om hun beleid toe te lichten, om je beleid te verdedigen, terwijl dat beleid ook op de andere kant van de taalgrens een impact heeft. En dat komt ook daardoor. Ze hebben daar niks bij te winnen om hier te komen zitten, Franstalige politici, omdat ze hier geen stemmen kunnen halen. Meneer De Waal, ligt dit op de tafel? Is dit een van de voorstellen die de regering, die binnenkort wordt geïnstalleerd, misschien,
zal uitvoeren of proberen uit te voeren? Nee, want je hebt daar een grondwetsherziening voor nodig. Ja. En je hebt gezien dat voor de vorige verkiezingen heeft men geweigerd, vooral aan Franstalige kant, om wat dan ook aan die grondwet te veranderen. Dus die grondwet is niet in herziening gesteld, maar je moet dat wel voorbereiden. Het is ook niet een alleszaligmakende oplossing. Ik ben voor een gemengd systeem, 15 vind ik weinig, maar het zou goed zijn dat bijvoorbeeld een Kamer zou bestaan voor een gedeelte uit parlementsleden die effectief worden aangewezen door partijen om op te komen voor het hele land. En dat je bijvoorbeeld ook die provinciale kieskringen eens opnieuw gaat onder de loepen nemen. Want vroeger waren die arrondissementen ook kleiner. Je zou kunnen gaan naar kleinere arrondissementen, gecombineerd met een federale kieskring. Maar er zijn andere dingen die moeten herbekeken worden ook, meneer De Vadde. Bijvoorbeeld de financiering van de politieke partij, de almacht van de partij bij de samenstelling van de lijsten. Het feit dat de kiezer eigenlijk niet zijn vertegenwoordiger kiest, maar dat wordt nog altijd in belangrijke mate bepaald door de volgorde waar je staat op de lijst. Wat heeft u belet en uw partij, die intussen al, denk ik, meer dan 20 jaar aan de macht is, om daar werk van te maken? Daar geen consensus. Bijvoorbeeld de partijfinanciering is alleen maar gegroeid intussen. Daar geen consensus over gevonden, meneer De Vatter. Dat vind je niet. Laat mij zeggen dat je nu voor het eerst in Franstalige Belgen een bereidheid vindt om te zeggen, je moet toch iets veranderen aan ons politiek systeem. Dat is geen staatshervorming zoals we die kennen al 20, 30, 40 jaar, waarbij het altijd was van we gaan wat bevoegdheden van hier naar daar schuiven en we gaan wat geld van hier naar daar schuiven. Hoe kopen we meer bevoegdheden af voor meer geld? Nee, je moet zeggen, wat loopt er fout vandaag in het politieke systeem? Voor mij is staatshervorming komen tot efficiëntere overheid, maar ook een politiek systeem dat democratischer is, dat je een beetje onttrekt van die almacht ook van die politieke partijen, met een herwaardering die daaruit kan volgen voor het parlement. Een parlement dat zich onafhankelijker gaat kunnen opstellen tegenover wat ik zou durven noemen, een beetje oneerbiedig voor de partijvoorzitters, maar de broodheren die hen de plaats geven op de lijst. Oké. Okay. Dit is iets wat we al allemaal als analyse al jaren... En hier is geen staatshervorming voor nodig. Hè? Dat kan meteen gebeuren, bij manier van spreken. Ja. En hebben we dan sneller een regering? Wel, laat ons zeggen dat de verhoudingen in het parlement, en daar ben ik het eens met Patrick de Waal, zullen veranderen. Namelijk tegen de houding van de verkozenen tegenover zijn partij. Hij zal ten eerste zelf moeten, die verkozenen zelf, een reputatie opbouwen. Hij zal een macht moeten opbouwen, een electorale macht moeten opbouwen binnen zijn partij. Maar nu, en dat is wat meneer De Croo, vader De Croo, ooit gezegd heeft, er zijn nu minder kiezers in België dan in 1831. Toen waren er ongeveer 60.000 seinskiezers. Nu zijn er volgens hem een 300-tal. Namelijk, dat zijn de mensen binnen de partij die beslissen wie waar gaat staan en wie verkozen zal geraken. Ja. En dat is de realiteit vandaag. Ik keer terug naar de beginvraag. Hebben we met deze hervormingen sneller een regering? Afgelopen 10 jaar hebben we 3 jaar ongeveer, iets meer zelfs, een regering in lopende zaken, geen volwaardige gehad. Stel dat dit ingevoerd was, hadden we dan sneller een regering gehad? Met dit bedoelt u dan, want we hebben een aantal voorstellen gehoord. Alle voorstellen die meneer De Waal heeft, een grondige hervorming, zoals heel veel mensen van het partijpolitieke systeem al. Wel, zoals gezegd, een federale kieskring kan denk ik zeker bijdragen. Dat is ook niet de wonderoplossing. Iets anders dat misschien kan helpen, als we het nu toch hebben over de partij. Financiering, dat is dat men zegt van kijk, als er vanaf 6 maanden na de verkiezingen nog steeds geen regering gevormd is, dan gaan we stelselmatig die partijfinanciering laten afnemen. We hebben een van de meest royale partijfinancieringen in Europa, dus ik denk dat dat nog niet direct partijen tot de bedelstaf zal herleiden, maar dat kan misschien wel een drukkingsmiddel zijn. Want dat is denk ik wel een van de problemen wat ik heb gezien. En ik ben zelf ervaringsdeskundige en ik heb wel eens last van uitstelgedrag. Maar zo'n ziekelijk uitstelgedrag als de partijen hebben gemanifesteerd de laatste 500 dagen bijna, dat heb ik eigenlijk nog niet gezien. Er was altijd wel een excuus om te wachten. Eerst moesten de regionale regeringen gevormd worden, dan moest de PS-voorzitter eerst verkozen zijn, dan weer die van CD&V. Ah ja, nu kunnen we ook niet verder, want nu weten we niet wie het VLD gaat leiden. Ja, dat zijn allemaal vanuit partijpolitieke logica rationele verklaringen. Maar als je een beetje uit die partijpolitieke logica treedt, zoals de meerderheid, denk ik, van de mensen in ons land, ja, dan valt dat niet uit te leggen. Dus je hebt een drukkingsmiddel nodig. Dat bijvoorbeeld, of een ander drukkingsmiddel kan zijn, na 6 maanden gewoon automatisch opnieuw verkiezingen. Okay. Dat is ook een optie. En toch wordt er dan door iedereen gezegd, de casting is belangrijk. Wie wordt de eerste minister? Dat is eigenlijk het belangrijkste punt. Merkwaardig dan, een beetje toch? Beetje eigenaardig, want dat is, als ik het goed hoor, dan is men de afgelopen weken, tot meneer Boucher plots aan de alarmbel trok, zal ik maar zeggen, was men over weinig anders bezig geweest
dan over de verdeling van de macht. Want daar lag daar een papier en lag daar een klein verslag van de preformateurs, 123 pagina's. Maar als je dat goed las, dan waren dat allemaal elementen samengebracht door de Sherpas, die daar ideeën hadden gesprokkeld, die bijeen hebben gebracht. Maar aan tafel, als je het goed hoorde en als je dat echo's hoorde van binnenuit, dan ging het daar vooral over. Wie gaat hier eigenlijk welke bevoegdheid en wie wordt de premier? Daar ging het over. En dat vind ik een hele pijnlijke vaststelling. En dat zegt ook iets over... Dat is ook iets wat we nog niet besproken hebben. Namelijk, dat is wat meneer De Gucht, ik citeer graag een partijgenoot van u, ooit het verdampende federale niveau heeft genoemd. Hè? Mm-hmm. Namelijk, een pak bevoegdheden zitten in Europa. Ik ken die fameuze nota met 123 pagina's. Daar staan notities naast van ambtenaren, topambtenaren uit de betrokken partijen. En die zeggen... Om de pagina zie je staan, ja, maar dit moet je met Europa bespreken. Dit moet je met Europa bespreken. Zie je? Dus dat niveau. En aan de andere kant staat er, ja, maar dat is een regionale bevoegdheid. Dus het is dat precies dat de zaak bemoeilijkt. Namelijk dat federale niveau is voor een groot stuk uitgekleed. En alleen de macht ja. Of het beeld van de macht doet er nog toe. Voor een stuk is dat juist, maar dat verklaart niet de moeilijkheden bij de vorming van deze regering alleen. Ik denk dat men heel lange tijd heeft stilgestaan, toch wel bij het feit dat men ervan uitging dat de twee sterkste partijen, wat zijn de twee sterkste partijen, PS en N-VA, maar dat zijn ook twee partijen die verloren hebben bij de verkiezingen, dat die samen in de regering moesten. Dat is het alfa en het omega geweest van bij de start van elke poging die ondernomen is geworden. N-VA en PS moeten samen in de regering. En dan krijg je daar ook de redenering van, anders heb je geen meerderheid in Vlaanderen. Want Vivaldi plus CD&V dus zou eigenlijk geen meerderheid hebben in Vlaanderen. Het is nooit een probleem geweest in de vorige legislatuur. Heeft nooit de N-VA belet van een regering te maken met de ME, die nogthans slechts 25% van het electoraat... Dus u vindt het nu ook geen probleem? Ik vind het belangrijk. Belangrijker voor een federale regering dat ze kan terugvallen op een coherent politiek project. Dat is het allerbelangrijkste. En ik zal misschien de jonge voorzitter van de SPA citeren. Als zijn bomma een hoger pensioen krijgt, zal het haar worst wezen of ze dat nu krijgt met of zonder een Vlaamse meerderheid. En dus hebben we dat coherent politiek project, meneer De Waal? Dan kom ik tot het punt dat hij veel tijd heeft verloren. 4 keer heeft men geprobeerd van PS en N-VA Mordicus te dwingen tot een huwelijk. Het zou bijna een gedwongen huwelijk zijn geworden. Je kan dat nu maken. Je hebt dan inderdaad effectief de rol die gespeeld wordt, Sherpas enzovoort. Ik denk dat dat mogelijk is als het vertrouwen groeit. En dat vertrouwen zal voornamelijk ook bij de uitoefening van de taken van de regering moeten en groeien. En iemand als Georges-Louis Boucher, die daar als een stoute schooljongen gewoon tussen komt lopen... Eens als je de regering hebt en die heeft het vertrouwen van de Kamer, zal in de schoot van die regering, de samenstelling van die regering wordt wel degelijk zeer belangrijk, zal dat moeten blijken, zal dat moeten groeien gaandeweg. Maar laatste opmerking die ik wou maken, wat je nu niet gehad hebt op geen enkele ogenblik, is eigenlijk een formateur die normaal gezien helemaal in het begin van na de verkiezingen zeer snel wordt aangeduid om te zeggen X of Y wordt formateur. Ik heb het altijd geweten dat hij een tekst maakt. Dat hij een tekst maakt en dat hij zegt met die en die partij wil ik gaan onderhandelen en hier is mijn worp. Ja. En dan begint men te onderhandelen over een tekst. We hebben veel te veel gewerkt met duo's. Duo's die dan eigenlijk de boodschappen moesten noteren van alle partijen. Ja, nu ook twee preformateurs die eigenlijk de taak aan het opnemen waren van de formateur. Ja. De preformateurs. Ja, de preformateurs. Die waren eigenlijk bezig met de formatie. En wie wordt dan die leidende figuur van deze regering? Dat is een goede vraag. Misschien nog heel even over die meerderheid en die minderheid. Hè. Ik denk ook inderdaad... Sommigen zeggen nu van het zou eigenlijk beter zijn dat er een meerderheid is in beide taalgroepen. Maar goed, het gaat nu eenmaal niet voor allerlei redenen. Dus het is ook weer niet zo erg. Ik zou verder gaan. Ik heb in het verleden ook al gezegd... het is vaak beter om gewoon te kiezen voor een regering met een minderheid in een van de taalgroepen als die een coherenter project naar voren kan schuiven. In 2014 bijvoorbeeld op papier maar was dan ook hier de centrumrechtse regering Michel een veel coherent beter... project? Wel, dat is een andere vraag. Ik vind wel... Ik vind maar dat is wel een vereiste, zegt u. Als je het doet zonder een meerderheid aan de twee kanten, moet het een coherent project zijn. Is dit een coherent project? Eigenlijk is denk ik een van de fouten dat men per se ook CD&V erbij wou. Want ik denk dat het zonder CD&V coherenter was geweest. Nu is het minder coherent op ethisch vlak en minder coherent op communautair vlak. Want daar zitten die 6 andere partijen eigenlijk ongeveer op een lijn. En CD&V komt daar eigenlijk vooruitgangen in die thema's ik zeg, bemoeilijken. Ik lach omdat ik zeg, don't mention the war. Maak het alsjeblieft niet moeilijker.
Puur vanuit coherentie. Maar ik zou op 1 oktober in het Europees Parlement graag een regeringsverklaring horen presenteren. Ik denk dat het regeerakkoord, meneer De Vadder, niet altijd een bijbel moet zijn. De 300 en zoveel pagina's van het Vlaams regeerakkoord hebben op weinig mensen indruk gemaakt. Goed, je kan proberen alle mogelijke problemen op te lossen en te zeggen, het is allemaal geregeld in een zeer gedetailleerd iets. Als je de politieke wil hebt om iets te doen slagen... Ik ben ooit formateur van een Vlaamse regering geweest. Ik ben begonnen met een nota neer te leggen van 28 pagina's. Maar daar ben ik het bijna 500 dagen spreken over de politieke wil om te slagen. Ja. U moet zich nu de toeschouwers thuis eens inbeelden die zeggen van... Na 500 dagen klinkt dat misschien wat hol. Maar ik vind dat dat inderdaad hol kan klinken. En nochtans moeten we, tenzij we allemaal cynisch worden, moeten we daarin geloven. Ja, en maar ik kan heb alleen maar zeggen... Na hetgeen dat we deze week hebben gezien, heb ik eerlijk gezegd er toch ook niet zo heel veel vertrouwen in dat er genoeg vertrouwen zal zijn tussen die coalitiepartners om een stabiele, krachtige regering effectief tot stand te brengen. Maar ik heb Ik heb op het einde van elke formatie heb ik wel een grisette meegemaakt. Ja. Ik heb het meegemaakt destijds met de Gucht en die Roepo. Als ik nog één ding mag zeggen, wat het project betreft, denk ik toch ook... die 500 dagen, als dat nu tenminste nog had gegaan over totaal verschillende maatschappelijke projecten die met elkaar in concurrentie gingen. Maar alles wat we nu weten over de sociaal-economische voorstellen van de nota De Wever Magnet en alles van wat er nu door Vivaldi gaat gebeuren, de verschillen zijn eigenlijk heel klein. Hè. Het komt gewoon op hetzelfde neer, grotendeels. En wie wordt dan de eerste minister? Rick van Kouwelaert. Wij gaan er in Vlaanderen vanuit dat Alexander De Croo zal worden. Maar ik moet zeggen, ik heb zo mijn twijfels of dat wel zal lukken. Om de simpele reden, je moet eens goed kijken in welke positie de PS hier zit. Huh? Want wij gaan ervan uit dat CD&V zit in een benarde positie. En zou daar inderdaad, daar ben ik het eens met David, dat ze daar beter zouden uitblijven. Huh? Maar waar zit de PS nu? De PS is het er al mee eens dat alle verworvenheden van de Zweedse regering, dus van Charles Michel, behouden blijven. Pensioenleeftijd 67... wordt bewaard. Alles wat daar is beslist, wordt behouden. Pensioen, 1500, minimumpensioen. Maar volledige loopbaan, 45 jaar, 67 jaar. Dus moet je bereiken. Dat willen ze. En ze gingen dat meteen afschaffen als ze in de regering stapten. Andere zaak is dat het Europa destijds heeft de wachtuitkering beperkt in de tijd. Hij lag daar wakker van, zei hij, toen hij in de positie zat. Hij ging dat meteen afschaffen met de PS als de PS terugkeerde in de regering. Wordt niet afgeschaft. Dus wat zeg je nu? De PS wil wil die eerste minister? Wat zij vooral wilden vermijden, was dat ze de indruk gaven, de PS, dat ze de Zweedse meerderheid van die uitrad gingen versterken. Wel, ik denk dat meneer Edebouw nu al voor de spiegel aan het oefenen staat om zijn interventies in de Kamer voor te bereiden. Want de indruk die nu bestaat is dat het gewoon voortgaat wat de vorige regering heeft gedaan. En zoals een PS'er mij zei, dit kan alleen gecompenseerd worden door de 16. Wie wordt de eerste minister, meneer Baan? Wel, we hebben daar een kandidaat voor, maar ik zou toch de voorstelling even willen in twijfel trekken. De voorstelling... Politiek is een georganiseerd meningsverschil, heb ik daar juist gezegd. En met een compromis is niks mis. Hè? De Klerk zaliger zei ooit, als je geen compromissen kunt maken... Daar kan je geen compromissen in maken. Er is maar één die de kans krijgt. Maar het gaat om meer, want daar juist ging het over de inhoudelijke meningsverschillen. Je moet natuurlijk weten dat groen en rood en blauw en CD&V, dat zijn verschillende partijen. Je hebt verschillende programma's. Je moet komen opnieuw naar een ingesteldheid waarbij partijen zeggen, wij nemen van jouw programma punten over, omdat we daar ook perfect kunnen mee leven en omdat we begrijpen dat dat voor jou belangrijk is. Vice versa doet die partij dat ook met de andere partij. Nou, wat we deze week hebben meegemaakt, dat zal nogthans, dat is de enige mogelijkheid, want als je blijft aan politiek doen om te gaan zeggen, ik ga voorkomen dat jij scoort... Wat we deze week hebben meegemaakt. Dan heb je de Catanaccio, dan heb je het Italiaanse afbraakvoetbal en dan blijft het publiek weg uit de stadions. Je zal dus moeten komen tot iets waarbij... Ja, mag ik even verwijzen naar die beginperiode van paars-groen? Ik kan daar veel over zeggen, maar in die beginperiode had je een groot inlevingsvermogen, veel empathie. En was het eigenlijk perfect mogelijk dat je een persconferentie gaf waar dat bijvoorbeeld Stevaart zei dat hij dolgelukkig was met een verlaging van de fiscaliteit.
En dat nadien een persconferentie 2 weken later ging over milieuvraagstukken, waar de 2 andere partijen hetzelfde zeiden en het woord lieten voeren door de Groene Partijen. Je moet tot een sfeer komen waarbij je toont aan de mensen dat je in staat bent van boven jezelf uit te stijgen en dat je dat overstijgt. Okay. En wie moet er dan premier worden? Ja, goed, dat zal dan moeten uitgemaakt worden. Normaal is eigenlijk die premierdiscussie iets helemaal op het einde. Ik heb ook altijd meegemaakt dat je eerst een formateur hebt en die smijt zich voor een inhoudelijk project. Zijn we dan niet op het einde? 1 oktober ja, is... Na de congressen, meneer De Vatter. Na de congressen. Meestal gaven de congressen, altijd heb ik het zo meegemaakt, een goedkeuring voor het inhoudelijke akkoord. Ja. En dan gingen de partijvoorzitters, trokken zich terug en ze verdeelden de bevoegdheden. Ja, maar de figuur van de premier, dat was toch al meestal vooraf bekend. Dat was meestal ook gewoon de formateur, die werd aangeduid. De vorige keer was dat niet zo. Hè? Is nee, dat is goed, een uitzonderlijke... Laten we misschien ook nog een ander element uit de actualiteit aanhalen. Dat is de crisis in deze, ja, hoe moet ik zeggen, aanpak van de corona, het coronavirus liever. Want de regeringsonderhandelingen werden ook nog eens doorkruist deze week door een persconferentie over de aanpak van die coronacrisis. En op de persconferentie bleek misschien toch wel dat de berg een muis had gebaard. Op die moment adviseerden experten iedereen per maand met maximaal 5 personen nauwe contact te hebben. Is het moment om zulke versoepelingen of verduidelijkingen, noem het zoals je wil, nu door te voeren? Ja, dat is natuurlijk een retorische vraag, want wanneer je de cijfers ziet en die gaan omhoog, die gaan niet enkel in ons land omhoog, dan is dit zeker niet het moment. En dan komt er een aanbeveling die eigenlijk inhoudt dat die studenten nu per groepjes van 5 zouden kunnen samenklitten zonder masker, zonder afstand. En dat is toch zorgelijk. Ik kan u al zeggen dat de risico heel groot is dat we zullen komen met meer beperking in een korte periode. Want inderdaad, de evolutie van de gezondheidssituatie in ons land is niet voordelig. Ik zag dit vanmiddag en ik dacht, ceci n'est pas un premier. Ik dacht echt van, dit is de absurditeit ten top. Ja, meneer De Waal, ik heb met een boutade de persconferentie van de regering van mevrouw Wilmes een zinloze persconferentie genoemd, omdat er eigenlijk ja, nauwelijks iets veranderde en dat het weinig zin had om die te geven akkoord. Wel, als we nu het coronabeleid gaan beoordelen op de capaciteit van een regeringsleider om goede speeches te geven, dan hebt u een punt. Ik denk dat Mark Rutte in Nederland een betere speech kan geven op een persconferentie dan Sophie Wilmes. Is dat niet nodig om draagkracht te creëren voor maatregelen? Is er geen probleem in Nederland? Is er geen probleem in al die andere landen? Denken we nu werkelijk dat de politiek in staat is om met een coronabeleid alles te doen keren? Dat punt wou ik toch wel eens maken. Er zijn grenzen aan het vermogen van de politiek om dat te doen. Het hangt voor een stuk inderdaad af in welke mate je de mensen meekrijgt. Maar ik ben maar 6 dagen in het buitenland geweest. Dat was in Nederland, einde van de maand juni. Het eerste wat ik zag op televisie was een zeer boeiend debat tussen 3 academici over zin en onzin van de mondkapjes. Hè. Zo wordt dat in Nederland genoemd. Hè. En daar raken ze nog altijd niet helemaal uit. Dus u zegt, we zijn gewoon goed bezig. Wel, ik denk dat de regels die je moet volgen, meneer De Vatter, die ken je. Je weet dat je moet afstand houden, dat je sociale contacten moet vermijden. Je weet dat je je handen moet regelmatig wassen. En die mondkapjes hebben in mijn ogen wel degelijk zin. Okay. Maar ga dan de rest niet zo gedetailleerd proberen te regelen dat mensen juist in die verschrikkelijke details redenen gaan vinden om die regels te ontlopen. Want eigenlijk kan je die regels met 5 vuistregels kan je die duidelijk maken. En dat weten de mensen verdomd goed. Heeft de persconferentie de verwarring nog groter gemaakt? Wel, je moet al heel goed volgen om het allemaal nog te kunnen volgen. Nu, het is natuurlijk zo, ik had het in het begin van deze uitzending over de toenemende polarisatie in de samenleving. Ik denk dat dat ook rond corona alsmaar meer het geval is. Aan de ene kant heb je paniekzaaiers die bij de minste asymptomatische besmetting direct het hele land voor een jaar in lockdown zouden willen zetten. Aan de andere kant heb je mensen die ontkennen, die nog altijd zeggen dat het maar een griepje is, die virologen beginnen aanvallen. Ik erger mij eigenlijk een beetje aan beiden. En het beleid moet natuurlijk ergens een evenwicht proberen te vinden. Die maatschappelijke... Rectoren van Vlaamse universiteiten, onder meer die van Antwerpen en die van Limburg, hebben wel gezegd naar hun studenten openlijk, volg de richtlijnen van de regering niet, de nieuwe richtlijnen. Dat zijn niet zomaar mensen. Het zijn mensen met Absoluut. Een intellectueel gezag die tegenover de rest van de buitenwereld zeggen. Dus nee dan...
Nee, ik bedoel, er is een polarisatie in de samenleving. Je moet daar als regering proberen een soort evenwicht tussen te vinden. Dat is het eerste. Ik denk dat als je... Allee, het probleem is dat het signaal van die persconferentie dat er versoepelingen zouden zijn op het moment dat de besmettingen stijgen, dat is natuurlijk slecht. Maar waaraan ligt dat? Dat ligt voor een stuk natuurlijk aan het feit dat men deze keer een aantal fouten van de vorige keer heeft proberen te corrigeren. Bijvoorbeeld, het feit dat je, dat je in sommige... Ja, neem nu de mondmaskerplicht, omdat u er ook naar verwees. Het feit dat je in bossen, parken, verlaten straten, ja, 's nachts in sommige gemeenten of provincies op den duur ook mondmaskers moest dragen, ik denk dat dat contraproductief is. Dat is ook zinloos, daar is geen enkel wetenschappelijk bewijs voor. Dat heeft men nu eigenlijk proberen recht te trekken. Dat lijkt op een versoepeling, maar dat is eigenlijk gewoon een correctie tegenover een fout uit het verleden. Dus ook u kon... Hetzelfde met de quarantaine, waar ik toch Herman Goossen zou zeggen, van het is eigenlijk logischer om dat naar het huidige systeem te brengen. Hetzelfde ook nog met een aantal andere zaken. Die feesten, dat lijkt mij een beetje meer bizar. Okay. Maar op een aantal vlakken dus heeft men proberen te corrigeren. U vindt dat de rector van de universiteiten gewoon een fout signaal hebben gegeven? Nee, ik denk dat de regering een fout signaal heeft gegeven door nu eigenlijk de indruk te geven dat ze versoepelen. En vooral, de grote fout is, dit moest samengaan met die kleurencodes, met die barometer, waar men eigenlijk eindelijk een lange termijnbeleid zou kunnen vormen. Niet meer zeggen van, ah ja, het gaat een beetje naar boven, hup, ineens een aantal maatregelen uit de mouw schudden en dan het is een beetje beter, we gaan alles weer versoepelen. Nee, een lange termijnbeleid waarbij dat iedereen waaraan en waaraf weet, waar dat je kan zien van, kijk, als de ziekenhuisopnames stijgen boven een bepaald niveau, dan gaan we die regels allemaal volgen enzovoort. En we gaan dat ook voor de lange termijn doen. En dat heeft men natuurlijk niet gedaan. Dat was de bedoeling, maar dat heeft men niet gedaan. En daardoor is natuurlijk inderdaad heel communicatie nefast. En begrijp ik de rectoren als zij zeggen van het is nu niet het moment om een signaal van versoepeling te geven. Akkoord met de analyse? Wel, nee, de rectoren zijn verantwoordelijk voor hun universiteit. En als zij zeggen, kijk, wij gaan deze beslissing nemen binnen het kader van onze universiteit, dan hebben zij perfect het recht om dat te doen. Ja, maar wat een belangrijk maatschappelijk signaal. Het is een maatschappelijk signaal, maar wat hier gebeurt nu op het einde is eigenlijk een uitloper van iets dat van in het begin slecht in elkaar zat qua organisatie. Namelijk, de overheid heeft zich daar aanvankelijk verstopt achter een college van specialisten. En men heeft ook die specialisten laten communiceren. En de specialisten gaan nu in staking. Die zeggen gaan in staking, daar wil ik nog straks wel iets over zeggen. Maar hier zit een gewezen minister van Binnenlandse Zaken. Dus de Belgische overheid die heeft specialisten in dienst in verschillende diensten. Dus die kan eigenlijk perfect bijvoorbeeld zeggen, wij vaardigen, dit is onze coronacommissaris bij manier van spreken. Piet van Temsen was een ambtenaar toen hij destijds de voedselcrisis moest gaan bestrijden. Dus dat was een ambtenaar. En van daaruit dan ook communiceren. Dat er virologen geconsulteerd worden en zelfs mensen, de psychologen en dergelijke, dat kan ik allemaal aannemen. Maar je laat die niet communiceren. Je moet als overheid in één stem communiceren. En heel duidelijk zijn in uw maatregelen. Niet want laat ons eerlijk zijn, men heeft in het begin de maatregelen, naar gelang wie je aan het woord had, had je een andere uitleg over de maatregelen. Dat kan niet. En dit is de uitloper daarvan. En dat kan men eigenlijk, want dat wil ik toch wel eens zeggen, dat kan men eigenlijk Wilmes niet kwalijk nemen. Wilmes is hier in een rol gedrongen, van in het begin, waar ze nooit om gevraagd heeft, namelijk dat premierschap opnemen. Ze was dat al na de Marrakesh en na het vertrek van Michel, was ze al in die rol geduwd. Volgens mij heeft zij gedaan wat moest gedaan worden. Want alle partijen, het fameuze weekend in maart, waren alle, laten we zeggen, democratische partijen aan tafel en gingen samen hun schouder zetten onder de strijd tegen corona. En men heeft dat zien afbrokkelen. Op de duur begon iedereen een beetje langs zijn kant te communiceren. Wat? En zij moest dat allemaal proberen recht te houden. Ik heb voor haar een zekere achting dat zij dat gedaan heeft. Wat die virologen die nu in staking gaan zeggen van, ja, politici komen niet naar de studio als er problemen zijn en als er problemen moeten uitgelegd worden. Ja, dan komen wij maar naar de studio. We gaan daar nu mee stoppen. Laat de politiek het nu van voortaan maar zelf komen uitleggen. Kijk, veel van die experten, wetenschappers, behoren allemaal tot universiteiten. Mm-hmm. We hebben nu de rectoren gehoord. Zouden de rectoren misschien er ook kunnen voor zorgen dat dan die wetenschappers niet van mening zouden verschillen zoals ze vandaag doen? U hebt ze allemaal gezien in de studio voor of na de Veiligheidsraad. Waren die het altijd met elkaar eens? Je hebt dus verschillende meningen bij die experten. Dat vind ik dus niet erg.
laat die verschillende meningen aan bod komen in een veiligheidsraad waar een politiek niveau moet proberen te komen tot een consensus. Als men die consensus heeft op het politieke niveau en de dag nadien komen die wetenschappers zitten in uw studio om het tegendeel te gaan beweren, wie ondermijnt er dan het draagvlak? Kan het eenvoudiger? Het zou eenvoudiger kunnen. Meneer Van Koulaat verwijst naar het voorbeeld van Piet van Themsen. Je hebt ook ooit een dioxinecommissaris gehad. Je hebt dus een aantal mensen die je daarmee kan beopdrachten. Maar in een land zoals in België zal je toch tussen de deelstaten en het federale ter zake een consensus moeten zoeken. Zegt u, maar ik zeg, ik praat politiek, niet alles goed. Dat is politiek. Ja, natuurlijk is dat politiek. Maar ik praat niet alles goed in de zin dat de waarheid gebiedt om te zeggen dat die experten dat niet wisten in maart. En dat misschien vandaag men het nog niet helemaal weet. En als u ziet wat er gebeurt in de ons omringende landen, in Frankrijk, in Spanje. En als men dan vergelijking gaat maken met Nieuw-Zeeland, hebt u Nieuw-Zeeland, dat is goed bekeken op de kaart, hoeveel mensen dat daar wonen. En je ziet daar dat de premier regelmatig, tweede keer al, een lockdown heeft afgekondigd. Hè. Dus gewoon het land op slot heeft gedaan. Dus vergelijk alsjeblieft geen onvergelijkbare dingen. Hoe lelijk heeft men niet over Zweden gedaan, omdat Zweden een grotere permissiviteit toeliet. Hè. Dat het avondleven, het nachtleven voor een stuk verder werd mogelijk gemaakt. Een Vlaamse academicus regelmatig vanuit Zweden aan de telefoon om te zeggen ze zijn hier gek geworden. Dus daar zijn meningsverschillen. En de cijfers in Nederland tonen dat ook aan. Er is geen alleszaligmakende oplossing. Maar we gaan voor een stukje toch verantwoordelijkheid moeten leggen. Ook bij die individuele burger. Ja. Als die het niet doet, dan lukt het niet. En daarom vind ik dat wat die virologen, want het zijn vooral de virologen blijkbaar die dat gedaan hebben. Die de zwijgstaking afkondigen. Ten eerste is dat een hele wijze beslissing. En ten tweede vind ik dat van een ongelooflijke arrogantie. Want zoals meneer De Waal het hier gezegd heeft, als we beginnen de meningsverschillen tussen al die heren en dames op te lijsten, dat is geen fraai zicht. Van in het begin. Maar wij zijn wetenschappers, zeggen ze dan, en die verschillen van mening. Ja, maar wetenschap dat is wat men op dit moment meent te weten. Dat is wetenschap. Dus ik ben heel voorzichtig door dat allemaal als bijna bijbels te gaan bekijken. Je zijn dezelfde wetenschappers, de Bonneus, Luc Bonneus, van een totaal andere mening, is ook een wetenschapper. Hè? Ja. Nee, de politiek heeft hier gefladerd. Maar het zou goed zijn mochten de wetenschappers terugtreden in hun rol van adviserende mensen. Ja, akkoord. Wetenschappers moeten terugtreden in hun rol van adviserende experts? Oh, ik denk wel dat ons politiek besluitvormingsproces ook wel net iets meer onafhankelijke expertise zou kunnen gebruiken. Maar inderdaad, in de vorm van adviezen. Adviezen die dan ook publiek mogen worden gemaakt. En waar dan een politiek debat over ontstaat. En als politici die uiteindelijk verkozen zijn, als die een andere richting willen uitgaan, dan mogen die dat gerust doen, als die dan ook uitleggen waarom ze dat doen. Maar dan moeten ze het ook komen uitleggen. Dus ik vind het op zich heel goed dat men expertise meer integreert in de besluitvorming. Ik denk waar natuurlijk de virologen in kwestie nu misschien een probleem mee hebben, is dat zij de voorbije weken wat uit die adviserende rol zijn geduwd. Hè. Men heeft Celeval hervormd. Zij zijn met heel veel plezier uit die rol gestapt. Daar ben ik niet meer van overtuigd. Veel goesto, ik denk eruit niet dat Mark van Ranst per se plaatsvervanger wou zijn in Celeval. Ik denk dat hij daar wel een vaste rol graag wou behouden. De Waal heeft gezegd, de klanvormingen tussen de universiteiten is ook niet mis geweest. Hè. De concurrentiestrijd tussen Antwerpen, tussen Leuven en dan Gent, dat zich een beetje vereenzaamd voelde en die begonnen dan open brieven te schrijven. Ja, wat krijg je dan voor een spektakel? Nee, ik vind dat ze zouden inderdaad beter terugtreden in een adviserende rol. En inderdaad, de overheid laten communiceren met de burgers. Maar daarvoor is die overheid verkozen. Maar die adviserende rol, ik denk dat je daar ook wetenschappelijke diversiteit moet hebben. Hè. Het is inderdaad waar dat ook virologen onderling niet per se allemaal op dezelfde lijn zitten. Hè. Maar los daarvan gaan virologen natuurlijk een problematiek vanuit één specifieke invalshoek bekijken. Ja, misschien moet je er ook psychologen, armoedespecialisten en nog vele andere mensen ook bij betrekken om zo te zien dat je tot een evenwichtig beleid komt. Die heb je allemaal zitten in uw ambtenaren. Voor een stuk is men daar in positieve zin geëvolueerd, denk ik. Misschien heeft men nu een beetje wat ik mij wel vragen bij stel, is waarom dat lobbyisten in zo'n celval moeten zitten. Ja. Vertegenwoordiger van de eventsector bijvoorbeeld. Allee, ja, omdat
tegen de eventsector. Omdat men zei dat het aanvankelijk veel te rigide werd bekeken. Steek daar dan academici in met verschillende meningen. En dan kunnen de lobbyisten daar nog altijd terecht. Maar om nu één specifieke sector er te gaan insteken... Ja. Alleen net zoals de Boerenbond, Piet van Temsen, ook heel duidelijk heeft gelobbyd tijdens de lockdown voor het openhouden van de tuincentra. Alleen, dat zijn allemaal dingen die niet direct bijdragen tot het draagvlak, denk ik. Wat ik wil zeggen is dat natuurlijk die persconferentie van gisteren op het ogenblik, dat een van de belangrijke elementen was toch die kleurencode. En wat dat betekende en wat de gevolgen waren als je werd ingekleurd met een bepaalde kleur. Dat was er niet. Nee. En dan heb je natuurlijk een zeer onvolmaakte persconferentie, want dan neem je een aantal beslissingen die je kenbaar maakt, waardoor je de indruk geeft en de perceptie voedt dat je gaat versoepelen. Waardoor de premier de dag nadien in de Kamer moet zeggen we gaan misschien de komende dagen opnieuw moeten verstrengen. Maar het sluitstuk namelijk, dat nieuwe instrument dat op termijn zou kunnen worden ingezet effectief om een beleid te voeren zoals in andere landen dat ook het geval is, dat zegt men, dat gaan we nog 2 weken op de tekentafel leggen. Ja, daar ligt het probleem. Dan had je beter geen persconferentie gegeven. Goed, dat is het einde van deze afspraak op vrijdag. En daarmee is weer een politieke week netjes neergelegd. Ik dank mijn gasten voor de deskundige hulp daarbij. Patrick de Waal, Dave Sinardij en Rick van Kouwelaert. En u, dames en heren, hou het veilig in het stormweer. En tot volgende week.